De Unis Flyers moesten vlak vooruit na de eerste nederlaag incasseren. In Den Haag werd het na verlenging 3-2. Net sinds steende dat verlies stonden de Flyers dik op kop in de Benelux. En dat hier de zaakkundigen net verwachten. The game's not played on paper. If it was, we'd probably be in third or fourth place and everyone would be happy. But, you know, we're going to make sure we play hard every game. We got some good people we brought in. We've got some people that stayed that were real good people who all are buying into what we want to do, and it's been a good team. And that part of being a good team has been having us success, and they've been working hard together and for each other, which is goes a long way for us. Juster kon ze hard in Chiefs Leuven revancheren. De Belgen staan op het vierde plak, maar konden de aanvalsdrang van de Vensters net houden. In de eerste periode zorgen de imports Trevor Peterson en Juha Kielholma ervoor dat Lars den Edel makkelijk scoren kan. En komen de Flyers op 3-0. Als je met Trevor Peterson en Juha speelt, dan ja, zo makkelijk. De jongens hebben ervaring, snelheid, behendigheid. Ja, dan is het zo makkelijk spelen. Nou, voor mij makkelijk intikken dan. In de tweede periode liet Trevor Peterson zien dat hij ze zelfs ook wel meidje kan. Binnen 4 minuten telt hij de stand naar 5-0. Leuven mij dan wat we omdwaan en maakt het echt de 5-1. Maar het laatste woord is on Lars den Edel. Zijn tweede goal betuurt 6-1. In de tweede periode rennen de Flyers uit naar 8-1 terug. De tweede goal van Peterson en Brent Johnson. Duidelijke winst. En de gedachten gingen nu al uit naar 15 januari, naar de bekerfinale in Nijmegen. Yeah, I mean, it's hard to not look forward to it. Obviously, it's a big game. It's a fun atmosphere, and it's back in Eindhoven where it's been played so many years. So we're excited about it. We're just going to try and keep our focus on the games in front of us. And once we roll over after Sunday night and we get to Monday, we'll start focusing on Nijmegen. Het is gewoon een heel goed team en daar moeten we zeker voor uitkijken. Het zal geen makkelijke wedstrijd worden. Ik denk dat het echt een finale waardige wedstrijd wordt in Eindhoven. En ik hoop op een hele spannende wedstrijd. De bekerfinale in Nijmegen is op woensdag 15 januari in Eindhoven om 8 uur.